In 2007 begint Sander de Rauwe zijn Haagse carrière bij het CDA als ene na jongste Kamerlid. Hij wordt specialist verkeerszaken en werkt het hem stadig op in de partijgelederen. Takemier komt de 33-jarige bolster waarom naar Friesland. Mijn motivatie komt uit mijn hart en ook uit mijn verstand. Dat ik weet, ik heb 8 jaar in Den Haag heel mooi werk mogen doen. En ik ken ook mijn vrouw, die heeft ook gezegd: Sander, ik vind het ook fijn als je binnenkort weer eens wat thuis komt slapen. Maar de belangrijkste ingave is, of de belangrijkste reden is dat ik hart voor Friesland heb, voor de eigen omgeving. En dat ik daar heel graag aan de slag wil. De Rauwe had hem vaak snellitten bij campagnes. Volgend die maand zal hij ze leiden voor het CDA bij de provinciale steden. Joert de Dij gewichtig, want de provinciale steden kiezen de leden van de Eerste Kamer. En die had een protte macht nou. Ja, de Eerste Kamer is denk ik belangrijker dan de afgelopen tientallen jaren. Omdat het huidige kabinet gewoon heel zwak is in de Eerste Kamer. Dus ik denk dat de verkiezingen van maart volgend jaar extra spannend gaan worden voor iedereen. Hier in de regio natuurlijk, maar ook in Den Haag. Dat komt toevallig mooi uit, maar het is niet zo gepland. Het lijkt erop dat Friesland 2 wichtige Kamerleden verliest, want PvdA Lutz Jacobi wordt mogelijk listloeker in de provincie en zal Den Haag verlitten. Dus ik ben ervan overtuigd dat ik, maar misschien ook straks Lutz Jacobi, dat wij in Den Haag blijven komen. En misschien nog wel beter dan voorheen, nog beter voorbereid op de Friese dossiers, onze Friese zaak zullen bepleiten.